Als je s'nachts iemand wakker belt, dan worden ze er nooit vrolijk van. En dat kan er wel eens wat minder prettig uitvallen. Wij controleren de gasproductie op zee. We houden de gaskwaliteit in de gaten, de hoeveelheid gas die we produceren. Zodat we de afspraak die we met de gasunie hebben, de hoeveelheid gas die geleverd moet worden, dat we die nakomen. We kunnen hier eigenlijk alles doen wat de controlekamer offshore ook zou kunnen. Dat is het opstarten van een put, het opstarten van een compleet eiland, het drogen van het gas, het meten van het gas en alles wat erbij komt kijken. Het is belangrijk dat je geïnteresseerd bent in de techniek. Rust behouden, goed kunnen communiceren. En stressbestendig is belangrijk. Een dikke huid hebben. Veel over je heen kunnen laten komen. We beginnen 's ochtends, als je het over een ochtenddienst hebt, beginnen we 's ochtends met de ochtendrapportage. 'S Ochtends vroeg wordt er een balans opgemaakt van wat er de afgelopen dag geproduceerd is qua gas en ook de samenstelling daarvan. Dat wordt allemaal opgeslagen, verslagen en doorgestuurd naar het hoofdkantoor. Mensen liggen te slapen 's nachts offshore en ik bel ze omdat er een pomp niet goed draait of iets dergelijks. Dan kan het zeer vervelende reacties geven en dan is het toch zaak om even rustig te blijven zodat de persoon wakker kan worden en ik nog een keer rustig mijn verhaal kan doen. Het leukste vind ik het afwisselende tijden. Het communiceren met de platformen en met GasUnie om het proces zo glad mogelijk te laten verlopen. De techniek, hoe dat werkt met hoe het gas uit de grond komt en hoe je dat moet scheiden. Het is een hele mooie werkplek als je voorop wil lopen in de techniek. Je wil meekomen, de nieuwste technieken uitproberen en met heel veel techniek werken. Dan zit je hier op een goede plek.